wel een hele oren ervaring, lijkt het meer dan op kunstijs. Ja, het is volle kouder en ja, er zitten hobbels in het ijs en die komen we normaal net zien. Dus ja, het is wel even wennen. Ja, dit is de eerste wedstrijd voor haar op natuurijs. Nou ja, en ze kwam bij ons en ja, daar reden ze, die in de voorwonen, daar reden ze, ja, dus, die is wat bescanseren. Nu dat maar morgen even maken worden en dan, ja, dan maken we verder zien. Balen als heid? Nee, net balen als heid. Het is voor haar heel mooi en ja, wij doen er wel een product voor, maar we balen net. Als het nou weer is, wat staan wij maar dan? Ja, ik hoop dat ik dan weer mee kan doen en dat het ooit wegkomt natuurlijk. En dan ik wat vaker achter elkaar en misschien ja, op orenbaan of misschien wel bot niet. Ja, daar kun je ook wat ervaring op doen, zeg maar. Ja, ik hoop dat ik hier meer ervaring in krijg, dat dit net de enigste keer weer. Spannend en nog eens spannend. Kom op, man! Ik hoor je supporter heel fanatiek. Is het spannend? Het is heel spannend. Alles zit nog bij elkaar, dus ja, van alles is nog mogelijk. Ja, en specifiek voor één iemand of voor een bepaalde ploeg? Ja, voor de ploeg Wokken. Dus met rode helmen en ja, mijn vriendin zit er ook bij, dus die moedig ik af en toe extra aan. Oké, en staat ze er goed voor? Ja, ze reed net even weg, maar het ging iets te hard weg, waardoor ze eigenlijk ja, een beetje in elkaar stortte. Dus nu denk ik dat ze niet zo heel veel meer kan, maar goed, nu is gewoon erbij blijven en finishen. Beetje nerveus? Ja, dat is wel spannend, hoor. Ja, maar is hij goed? Ja, hij komt er aardig aan. Hij is aardig goed, ja. Hij zit in Bouw Select team. En hij mag, hoe weet je daar, maar het Nederlands kampioenschap allround. Dus hij komt er aan. Grutske Jazeker, dat is een Grutske woord. En oerlijk heen en verleden valt het wat daar? Ja, al jarenlang, hè. Al 13 jaar of zo. Wat zit in de geen van de familie? Ja, wel een beetje, ja. Ik heb een omke die we vroeger qua de baan, 12 weer kampioen, Pieter Boer. Dus, oh ja, bekende namen. maar ik kreeg het, ja. Ja, dus het zit er wel wat in. Alleen dit is natuurlijk wat langer, hè? Ja, en het gaat ik op een eigen niveau serveerd hebben. Want elke dag trainen, maar door naar de rest het net.